Nou, dat vond ik een hele eer dat men mij nou vregen, dat men mij nou net vergeten wie. Want als je oer 80 bent, dan ben er heel veel mensen die kennen jou niet meer. Zeg je dat? Vast een speciale gelegenheid als de laatste reisgekomsten van Noord-East-Friesland in het Kolmer gemeentehuis, waar de oud-burgemeester absoluut net vergeten. Ook voor de joedijstige burgemeester, wethouders en de reedsleden wiet een speciale joen. Het is besloten om bestuurlijk naar Dokkum te gaan. Nou, dat is ook wel prima. Maar dat doet je wel wat. Ik ga hier het betrekje neerzetten in de riet. En het is een prachtig gebouw, het is een prachtige rietzeil. Ja, en daar moet je een afscheid van hebben. En dat doet je wel wat. Ook de oud-burgemeester van Kalmeland vindt de sluiting schande, maar zocht wel in dat centralisatie nodig is. Het is nooit leuk als een gemeente opgeheven wordt voor de mensen die er echt bij betrokken waren. Maar dat hebben we gewoon. Die stap is alweer lang verlien. En nu moet men uitzoeken hoe de gemeente het beste kan functioneren. En dat is denk ik echt uit alles bijeen wat zit. En dat ze net de hele gemeente oorvlenen hoeven. Want het is een grote afstand van Munsterziel tot aan Haarlem. Rieslid Keizer had vertrouwen dat de 4 ondernemers die het gemeentehuis kocht hadden, er wat moois van mij zien gaan. Zolang als de uitstraling richting het dorp, maar bloot zoals die nou is. Daar heb ik wel goede hoop op. Ik weet wel wat voor ondernemers dat kocht hebben. Dus ik had er wel heel goede hoop op dat ze dit goed invullen gaan. Ook met samenwerken met de gemeente. Want er is een over maatschappelijke bestemming op. Nou, daar maakt wij op, eventueel. Dat mij ook in een gedeelte. En ook op de noordkant van het gemeentehuis. En ik hoop ook dat de gemeente daar goed welwillend in ondersteunen. Dat ze daar echt voor het vaartmiddel omgaan. Tijdens de laatste reisgekomsten in Kolm waren nog een soort wichtige dingen besprutsen. Die vind je overom op www.rtvnof.nl.